Hi, ik ben Tom Nassing, beursbox.nl. Leuk dat je kijkt. Ik ga het hebben over Oekraïne. Er is namelijk toch wel het een en ander te melden. Trump heeft voor het laatst gesproken met Poetin en ik heb al vaker gezegd, Trump heeft een korte termijn geheugen van maximaal 3 dagen. De laatste die hij gesproken heeft, dat is hetgene wat hij dus nog weet. En Poetin heeft tegen Trump gezegd dat hij de oorlog gaat winnen. En Trump neemt dat dan voor waar aan, want hij kan zich geen ander punt herinneren over die oorlog. En dus gaat Rusland winnen volgens Trump. En dat heeft hij volgens Bloomberg ook al doorgegeven aan de Europese leiders. Dat houdt in dat op dit moment, dat in feite Trump zegt van ja, Rusland gaat winnen en ik accepteer dat. Hij heeft in feite gecapituleerd. Nou, nu is het de vraag wat er gebeurt na het weekend, want dan zal ongetwijfeld het pro-Oekraïne-kamp wel in de buurt van Trump proberen te komen en dan kan alles weer veranderen. Maar op dit moment is dat de realiteit. Dus betekent het, zoals het er nu uitziet, dat Amerikaanse hulp niet meer gaat komen, want Rusland gaat toch winnen, zegt Trump. En ja, dan is het belangrijk om te kijken van hoe staat Oekraïne ervoor. Want we zien allemaal dat ze grondgebied verliezen. Maar ik heb al zo vaak gezegd, dat is hun strategie. Want daarmee houden ze hun leger intact en zijn ze in feite de Russen aan het verzwakken. Het kost grond, maar het is een hele goede strategie. Het is de enige strategie die voor ze kan werken. Dan is het natuurlijk wel de vraag, hoe kunnen ze zo efficiënt mogelijk gaan vechten? Want het leger van de Russen is groter, dat al één. Tweede is, ondanks alle verliezen hebben de Russen nog altijd meer artillerie. Dus ook dat is een puntje wat speelt. Maar er is één punt waar Oekraïne sterker in is. En dat is de drones. Ze hebben meer drones en ze zijn creatiever in het gebruik van de drones. Maar het kan beter. De leider van een van de grootste en belangrijkste dronebataljons, die heeft aangegeven dat het beter moet. Nu is het zo, als een tank of een gevechtsvoertuig geraakt wordt en op het slagveld achterblijft, maar nog niet helemaal vernietigd is, dan gaan er direct meerdere drones naartoe om dat zo snel mogelijk te vernietigen. En hij zegt, dat is jammer, want dan zijn we soms al 8 drones aan het opofferen voor die ene tank. Maar die 8 drones hadden ook ingezet kunnen worden om gewoon Russische soldaten te raken. Want het is mooi dat die tank kapot is, maar we moeten die mensen raken. We moeten de soldaten raken, want het Russische leger groeit iedere maand met 30.000 man. En wij moeten dus minstens 30.000 man raken om dus niet een grote leger tegenover ons te krijgen. Hoe vervelend dat ook is, maar dat is wel de realiteit. Dus zegt hij, we laten dat voertuig daar gewoon staan. 's Nachts gaan we met zo'n drone die gewoon bommen loslaat, gaan we naartoe. En dan blazen we dat ding wel op. En die 8 drones die rondvliegen overdag, die gaan proberen om soldaten te raken. Dat is onze prioriteit. En hij heeft zelfs een heel plan geschreven hoe je kan komen tot uiteindelijk die 30.000 soldaten die ze aan Russische zijde moeten ombrengen. Nou, en dat plan, ik verwacht dat er naar hem geluisterd wordt, dat dat gaat komen. Dat ze dus veel efficiënter met de drones om zullen gaan, omdat ze daarmee in feite de oorlog kunnen winnen. Want hoe vervelend het ook is, Rusland gaat uiteindelijk niet zomaar stoppen. Rusland moet gedwongen worden om te stoppen. Nou, er zijn er meerdere manieren om dat te doen. Eén is natuurlijk de soldaten in dusdanige hoeveelheden ombrengen dat ze zeggen van ja, dit willen we niet meer. Het andere wat ze doen, en dat hebben ze afgelopen nacht weer gedaan, is met heel veel drones in Rusland nu de militaire infrastructuur daar vernietigen. Maar ook dus de bedrijven die leveren aan het leger om die te raken. Er is een chipfabriek geraakt en ze proberen legerkampen te raken. Ze proberen voorraden te raken. Nou, er zijn zo'n 150 drones gestuurd. Die zijn niet allemaal aangekomen, maar er is weer een behoorlijke schade aangericht in Rusland. Dat is de manier, omdat die economie van Rusland onderuit gehaald moet worden. En dat lijkt ook te lukken, maar zoiets heeft gewoon tijd nodig. En ja, zolang het niet instort, is alles prima en kan Poetin doen alsof er niks aan de hand is. Maar er komt een moment dat het ineens over is en dat iedereen ziet dat de Russische keizer ook naakt is. En dat het dus gewoon in feite over en uit is met Rusland. Nou, zover is het dus nog niet. Oekraïne werkt eraan. Ik denk dat Poetin het mis heeft, dat Rusland dit niet gaat winnen. Als we kijken naar hoe weinig grondgebied er veroverd is.
Als dat zo doorgaat zoals het nu gaat, dan gaat het zo'n 2 eeuwen duren voordat Rusland Oekraïne veroverd heeft. Nou, zo is het natuurlijk niet dat het altijd zo blijft. Maar het is duidelijk dat de snelheid waarmee Rusland wint veel te laag is. Zo gaan ze die oorlog niet winnen. En dat gaat dus eigenlijk in feite betekenen dat Oekraïne aan het winnen is. De strategische strijd die er is, geeft aan Oekraïne wint dit. Alleen dan duurt het nog vrij lang. En eigenlijk is het Rusland die moet zeggen, ja, wij stoppen dit. Want Oekraïne gaat nooit winnen. Ook dat heb ik al vaker gezegd. Rusland moet het opgeven. En het zal nooit zo zijn dat Oekraïne Moskou binnentrekt. Dat gaat gewoon niet gebeuren. Dus Rusland moet het opgeven en op die manier gaat Oekraïne winnen. En daar werken ze aan, die strategie hebben ze. Dat kost grondgebied, maar het is een strategie die werkt. Daar wil ik het bij laten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit videokanaal? Abonneer je dan. Druk dan ook op het belletje, dan krijg je een notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar de website www.beursbox.nl. Schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Houdoe!